Het afgelopen weekend speelde toneelvereniging Het is wat uit Wansum weer hun voorstellingen. 3 avonden en 1 matinee stonden garant voor veel plezier in de zaal. Elk jaar probeert deze club weer eens een toneelstuk op de Wansumse planken te krijgen. Het ene jaar gaat het wat makkelijker dan het andere jaar. Nou, makkelijk is het niet. Er gaat veel tijd en energie in zitten om het stuk op de planken te krijgen. We doen er ongeveer een half jaar over. Elke week hebben we dan een repetitie, een hele avond. Maar met veel oefening lukt het wel. En het is hartstikke leuk om het dan uit te voeren. En dan lukt het eigenlijk altijd. Maar dit jaar was er wel iets bijzonders, hè? Want de regisseur heeft het niet tot het einde getrokken, hè? Ja, dat klopt. Ze is moeder geworden van een dochtertje. Hebben jullie genoeg spelers? Nou, in principe hebben we genoeg spelers. We hebben een aantal jeugdleden nu die doorgestroomd zijn van het jeugdtoneel naar het volwassen toneel. En een aantal mensen die al wat langer meedoen. Maar mannen hebben we eigenlijk altijd wel nodig. Er zijn veel stukken waar een aantal mannen voor nodig zijn. En ja, die zijn soms wat schaars bij ons bij het toneel. Een van de spelers die al jaren meespelen is Bertie Rutten. Naast speler was hij ook jaren de regisseur. Een erg vaste groep waar maar weinig verloop in zit. Omdat het hartstikke leuk is om in de huid van een ander te kruipen. Oh echt? Dat vind je wel heel leuk om te doen? Dat vind ik hartstikke leuk om te doen. Wat maakt deze club zo leuk? Dat jong en oud zich aan elkaar aanpast. En dat we samen een mooie productie neer kunnen zetten. En wat speelt u dit jaar? Wat is uw rol? Mijn rol is een jong vrouw te spelen die alles eigenlijk naar haar hand wil zetten. En dat gaat niet vanzelf. Wat doe je het liefste? Spelen of regisseren? Spelen doe ik veel liever als regisseren. Ik heb jarenlang wel geregisseerd, maar ik speel liever. Ik heb begrepen dat er al veel nieuwe van het jeugdtoneel zijn. Ja, we hebben de 3 jeugdige leden die er nu bij zijn. Die komen van het jeugdtoneel af. En wat maakt dat belangrijk? Waarom is het zo belangrijk ook om die jonge mensen bij jullie te krijgen? Nou, om de toneelclub, het toneelvereniging ook laten blijven bestaan. Daarom is dat de doorstroom van het jeugdtoneel naar het groot toneel is heel belangrijk. Een van de jongeren is Sylvia Hendricks. Zij kwam van het jeugdtoneel over naar de volwassen voorstelling. In deze tijd van sociale media is dat toch heel wat anders. Nou, het is heel leuk om een ander iemand eigenlijk te spelen. Dat je echt een ander mag zijn. Je kunt gek doen en je kunt alles maken eigenlijk. Want je speelt gewoon een rol. Ja, dat klopt en dat vind jij leuk. Ja, echt heel leuk. Ja. Je straalt het toch helemaal uit. Is het moeilijk om in een vereniging terecht te komen waar al die mensen al jaren spelen? Ja, ik heb dus eerst jeugdtoneel gedaan. En daarna mag je dus door naar het volwassenentoneel. En het is eigenlijk heel goed bevallen. Je werd heel goed opgenomen. En iedereen vindt het gewoon leuk als er jeugdige mensen ook bij komen. En wat is jouw rol van dit jaar? Ik ben Lottie, de dochter van de barones. En van de jonkvrouw bedoel ik. En ik verzin eigenlijk een beetje het plan wat er... Ja, ze moeten een plan verzinnen om... de vrouw uit de geldzorgen te helpen. En ik verzin dat plan eigenlijk en zorg dat alles een beetje goed verloopt. En probeer het alles te redden wat te redden valt. Zo, voor de spelers zit het jaar er weer op. Het bestuur gaat zich voorbereiden op het volgende jaar. Nou, we gaan eerst na deze voorstellingen gaan we nog evalueren de volgende week. Even terugkijken op deze leuke dagen en de leuke voorstellingen om alles nog eens na te bespreken. En daarna hebben we even een stop tot september. Maar we zitten dan niet stil, want dan is er altijd een groepje die weer het nieuwe stuk gaat uitzoeken voor het nieuwe seizoen. En dan worden een aantal boekjes dan gelezen en uit die boekjes, daar wordt er eentje uitgekozen die het beste bij onze club past.